De dag is net als ik vorig jaar heb gezegd, gaat om de bewustwording van prostaatkanker. Het is eigenlijk ook bedoeld voor de mentale gezondheid, de algehele gezondheid bij mannen. Maar op Curaçao wil ik toch heel veel aandacht besteden aan zeg maar, de bewustwording over prostaatkanker. Ik heb het gevoel dat er heel veel mannen op het eiland of te laat komen voor behandeling of in denial zijn. Ja. En natuurlijk heerst er over het hele onderwerp een beetje een taboe. Ja. En dit is natuurlijk een mooie vehikel om dus op deze manier de gezondheid van mannen onder de aandacht te brengen. Ja. En met name ook de zeg maar, prostaatkanker. Het is niet iets waarvan je je moet schamen of waarvan je moet zeggen van nou ik denk het niet. Gewoon als je twijfelt laat je onderzoeken. Absoluut niet. En ik ben eigenlijk zelf survivor van prostaatkanker. En dat is al 6 jaar geleden en ik sta hier gewoon omdat ik op tijd was. Omdat je op tijd was. Op tijd was. En mannen die dus wat voor signaal ook krijgen vanuit hun lichaam dat er iets aan de hand is, die moeten gewoon even naar de dokter gaan. En als daarbij het toucheren ter sprake komt of dat gedaan moet worden, gewoon doen, er is helemaal niks mee. Nee. Zet het gevoel van je af dat het een Dat het ongepast is of dat je het niet dat wil. hoort bij je gezondheid. Ja. In ieder geval het helpen van je tenminste als je dan ziek zou zijn. Ja, want Dus- het alternatief is dat je er niet op tijd bij bent en dat heeft hele erge gevolgen. Exactamente. Dus Ik vind het een hele mooie boodschap en je hebt het vorig jaar al gezegd, maar we blijven het we benaderen. blijven het benaderen. Omdat het Ja. iets is waar mensen elke dag... En ook dit jaar wil ik eigenlijk me ook richten op de echtgenotes van de mannen. De echtgenotes hebben namelijk veel beter zicht op wat hoe hun man zich gedraagt thuis. Ja. En ik denk dat de vrouwen ook een bijzondere invloed kunnen zijn op hun man. Om ze te bewegen, aandacht te besteden aan dit onderwerp. En Dus als gewoon ze- naar de dokter. En gewoon naar de dokter gaan. Ja. Dat is aanstaande zondag wordt dat gevierd Ja. met een prachtige rondrit over het eiland. Op Ja. mooie motoren, Ja. mooi distinguished aangekleed. Hoe laat begint het? Nou, we beginnen net als vorig jaar bij Corendon. Corendon is een van de partners die zeg maar, heel graag hierin bijdraagt. Dus we verzamelen om 3 uur. Exact 4 uur vertrekken wij. En vervolgens gaan we rijden richting Papagayo. En onderweg maken we hier en daar een kleine stop in de wijken waarvan wij denken dat die boodschap daar ook aan moet komen. Leuk. En dan door naar Papagayo, daar hopen we een uurtje te blijven, misschien korter, zodat we tussen Papagayo en de laatste stop ook nog wat stopjes kunnen maken in die wijken waar we nog steeds denken dat het thuis hoort. Want- En dan eindigen we om 7 uur 's avonds bij Wild Hawks Nest. Ja. Dat is een typische motorclub met een motorambiance. En daar gaan we dus zeg maar een beetje feest vieren dat op een geslaagde avond of dag. Met een live band, misschien een hapje en een drankje voor alle deelnemers die erbij zijn geweest. Ik vind het een prachtig initiatief. Hartstikke goed.